Wat fijn dat je vandaag terug bent bij de dagelijkse overdenking van Joyce Meyer. Want hoe je het ook doet, tijd nemen om in Gods aanwezigheid te komen is altijd het beste. Jouw overdenking voor 2 februari. Begrijp Gods visie van overwinning voor jouw leven. Het Bijbelvers voor vandaag staat in Deuteronomium 28, vers 13. De Heer zal u altijd de eerste plaats laten bekleden en nooit de laatste. U zult iedereen voorbij streven en nooit achterop raken, als u de geboden van de Heer, uw God, gehoorzaamt en ze strikt naleeft. Ik heb een aantal grote overwinningen in mijn leven meegemaakt. God heeft mij van zoveel oude zonden, gebondenheid en gewoonte bevrijd. De sensatie van de vrijheid die ik heb meegemaakt is absoluut geweldig. En het is iets wat God ons allemaal wil doen ervaren. Ik heb nog steeds strijd te voeren en hindernissen die ik moet overwinnen. En ik ben er zeker van dat jij die ook nog hebt. Ik moedig je aan om iets aan te pakken waarmee je vandaag aan de slag wilt gaan. Vervolgens, kijk vandaag naar jezelf, levend in de overwinning die je hebt in Christus. Stel je voor hoe je leven eruit zal zien wanneer je vrij bent. Ik gebruik Deuteronomium 28 vers 13 als een drijfveer. Ik moedig je aan om het hele hoofdstuk te lezen. Het zegt eigenlijk dat wanneer je God gehoorzaamt, Hij je zal zegenen en dat wanneer je God ongehoorzaam bent, je onder de vloek zult zijn. Nou, dat is nog eens een krachtige term. Ben je het ermee eens? Ik hou ervan om met God te werken om dingen te overwinnen en mezelf niet door de vijand laten overheersen. In feite ben ik ervan overtuigd dat de meest opwindende reis in het leven begint door simpel te zeggen: God, ik wil veranderen. Ik wil u behagen. Als dit je manier van denken wordt, kun je vrijkomen van het ene en doorgaan met het andere en weer met het volgende en al snel begin je te realiseren dat je wandelt in de autoriteit die je hebt in Christus. Leef je leven niet zonder de sensatie van groei en verandering, want dan zul je de goede dingen die God door je heen wil doen mislopen. Neem vandaag wat tijd om te bedenken wat voor een persoon je wilt zijn en begin met het nastreven van Gods vrijheid. Doe alles één dag tegelijk, dan is niets onmogelijk voor God en jou. Tot slot, wil je met mij meebidden? Heere God, ik geloof dat ik uw vrijheid kan ervaren. Vandaag zie ik mezelf als de vrije mens die ik in u kan zijn. Bekrachtig mij, want ik leef om u te behagen en in die autoriteit te wandelen die u mij gegeven heeft. Amen. Fijn, hè? Even stil zijn en luisteren naar een overdenking? Houd je vast aan Gods woord. Tot morgen. Mocht je anderen ook willen attenderen op deze podcast, abonneer je dan op ons kanaal en stuur deze overdenking door aan iemand die vandaag een bemoediging kan gebruiken. Alvast bedankt.